Majausu. Majausu krokabla gen ponuma. Miti hanka sama futrokama isa. Manafu brigitini kwa na hamilidai. Na kokotiban onu. Na fabanadu. Manga hefu basi saisina na kedua manke duampo. Otrochi majausu. Usisi kuminintie. Ajamita jogoro yenwae Mida jogoro yenwae Anana kemenitie dondro buzu kuminitie Akemenitie gronta puku pipri ankara buzu kuminitie Ukribia sonu matabi baboro mindi babe kuminitie Dari adem bifo tata basi balai basaya nganga basapia Dede ukumalua matadei Anontonu anonflang Dajona nae Ajamida jogoro yenwa Dajona nae Ajamida jogoro yenwa Dajona nae Tade inatina baby bada wankara kuminintie We troki manja usukuro bikobe abaje mponu manafu bigitrika. Nabre. Tade nasi kai kemeniti ya dobro podani mitwa. Mayo yote tema mambakro bijani. Dajona nae. Ajamida jogoro yenwa. Dajona nae. Dajogoro. Ukopizonu kopija goromi di fabe kuminiti. Dajona no zafona brotando. Tade ovanuva mainu ampe lali. Dajona nae Ajamida jona nae Tidemida jogoro yenwa Asimang may baru ang odi mong proyekta studio of SRS tapasa tradisi tapasatra bakan na disi 20 April dislang aprahama majausu mi na Roy yung afat mi mati ekar mi aloy and alasatra bakan na fa 1 to 3 we aba aprahama majausu sa ego abra 20 kulturo a 20 religie sang we believe jaso in Sranang ala wiki wapang fast panel tide ook toe wat mijn vaste panel dat me kon dadelijk combinibar alades ma odisa e archa programma abrawatra ina bus kondre wispelde radio familie tapa 105.5 ina tapa kabel na 107.9 ina ether ook de uno webbar odi de gasten mina tide masra maknak masra spali na masra yamen jaso en de onderwerpen voor today vorige week ben start na onderwerp voor fodu die we proberen voor dat tien moro af gopti moro in adipi en ook toe wapang toe trasanisa opsa die ko ina uitzending masra magnak me bari on odi ala sambung O vashu kedeme. Boy from Bogini Tobonya to Benu Yagasa. E faro fashu dasa gema do hini. Dagwe shi dagwe, ushikolo mada hilo, ushikolo mada hapete pete dagwe na kifutata dangwai. Mikete kete makaya futata senkuini. Mado. Manafu jofie. Amina ba. Mado. Nafu jototo. Amina ba. Ubari kedome. O fashu dasa gi. Nangane futatale ke sufa honto.
Masar Spali, me bari mo odi ook toe. Alasan bolangay. Ay bo sana mi obla, me ba wala mala obla. Biji wang picking wang, aba wata. In buskon de wispo de me ba obla. Masra. Metak Ramona. Ramon ya, Ramon Cabane Ramon. Romano, Masar Romano. Mi ko mani gete fu baso pe abri busun ki busun pu. Da me baro bla fu hina wan plipli di hankra. Amin toi. Da o bare o bla. Oké. Mi mus bar wang tu collega mis pesu tu odi tide de te mi tak mi non prefuru tu tak de odi. Da me bar Judith wan odi, me bar Melissa wan odi, me bar Simone wan odi, en me bar ala de wan odi. En mi brei taki someng smang en Archie Abraham disi en taki we shita kwek mopok ba uit dat taboe sfeer en atore tak gewoon christenen onderling, etaki, nanga wintima onderling, en we levelen aan makandra, en de sansa uno de insa aan makandra, we respect makandra, en aso alibi ego morofara. Da misere fo baro de tu mame bar alas masam sap odi. Develop mi nanga develop mi bar. Atimang if mi lukuti de in Koranti dan sang val op direct in ware tijd voor die uluka a pisi fu maatschappij aan cultuur dan ube behandeld baja zo de team voor Wageningen. Kinderen uit Wageningen hebben raken in trans. We lezen dat die masra pokorni do euro kodape en een verslag kon en een verslag dit taki een VC kon constateren samsa en a proberi guyepi en askoro op begin baka. Mi denk dat mundi askoro op baka of askoro op okba en tangano no een probleem no ontstaan. Dus dat na samulees in de Koranti, mi want even naar historisch naar meneer Ramon. Meneer Ramon, Masra Pokorni kon vinden uit ataki wan ziel dat die onbewust of elibi en ontkenning tak adede. En zo'n ziel is zich niet bewust dat het dood is. En dat na sang mi lees in de Koranti, als je staat dat mi puru. Van je reageert op die spies informatie? Mi lees in a Koranti. Eigenlijk misref no ango tapator moro taluku da ushi saipsa. Ja. Wasil sa no saptaka dede. Dan mina sa fakan kona dem ching dat ay go nog bij so te keer. Anaba krachti dati en wan ziel sabita ano de moro. Alleen asil kan kon tussen twee dimensies te staan. Waarbij anabuang gonangawan kon dan praat men over dwaalgeesten. Dit tak hij spoku. Ja toch? Okay. Maar dat is niet het geval in deze case. En hij heeft het ook over wan kradi dede nanga wan sil di dede nanga wan trasan entiteit na moxe winti zeel nanga zeg maar overleden geestjorka. En entiteit ne dede dat na winti. At desok ba ane dede. Dus het is ook een beetje verwarrend voor zij die niet ingewijd zijn in apisdici. En hij collect over van er is een masterwerk daar gedaan en het is al gedaan. Mek met tegen me zou dat er een medische infectie lopen op. Zoals je nog desinfecteert of je nog drinkt antibiotica. Is er geen sprake mis als een gesluimer. Een soort bacteriën lopen op. Hij collect iets niks of van de karing. Ai gordelroos. Nou, Sandy herting teriki betrino betreffing. Amai gosribi. En na jaren kan het weer opkomen. Dus na zo'n pisgeval in Asandisi. Even tak Alessandros. Dom teku ai dauluku. In elk geval, we juichen natuurlijk inspanning voor Masra Pokorni, we juichen toe. En we hopen dat je pisa ahotja dape werkelijk kan doen aan Sangi Ching. En de toekomst. Ja, de toekomst wijst uit. If ayepi van meneer Pokorni na erg akong atjang ayepi kon gidem ching dat atukom sa wijze uit. Want terasa sabi wat aki Masra Ramon nanga ni gasten jaso. Momenteel of die deze revi van ons mi asan epsa de apur blaka epsa na dirta bacha. Meneer Ramon, mi volg ching zo ding a proces sang vinden plaats afgelopen week president zeg ben dape. Lies op te maken ook toen een piece voor Awinti.
Alasan if dens maar de gestoeld op godsdienst toch tapu winti en dat pot agrama na dat soort chadeng lowe ashwergado a orakel chadeng we bakaden shula soort pedebem go libi fadebem do dresdens refi kisip ching behandel den gevallen dat die enzovoorts. Dus alasan if dens maar handel heel zwaar rust daarop dat na de man geloof overtuiging en de agraman kan meteen zo modern systeem te oude ingewijd hebben voor alle rituelen anders. En sana apur blaka eigenlijk? Ik zou dat je slecht een rouwperiode af. Je potaro, je stop een rouwperiode. Oh, dus no na. Je moet uit een rouw, een blaka. Dus no apasi di frita contra grama kan benoemen. Juist, dan de benoeming met alle traditie van die erbij horen. Oké, dan dat na Masra Koning Gasomantoja. Dan want Trasansa valt me op ook toe de afgelopen periode. Of eigenlijk na SD naar SD als aan koning daar spraken. President installeert een commissie. En een commissie dat die onder leiding van Masra Herrenberg moest coördineren. Alleen de feestelijkheden, de evenementen en de Sansa opza tijdens de viering voor 140 jaar, 150 jaar, 160 jaar. Bigiari voor de Hindustanen, de Creolen en de Snezi. En we gaan even over naar Lloyd Groenewoud. Lloyd, ben je daar? Ja, ik ben gereed. Dankjewel, studio. Dankjewel, Roy. Ik had al verteld dus dat we vandaag zijn bij de opening van het nieuwe kantoorgebouw van IDCS. En daarnet heeft de heer Winston Caldera, de directeur, zijn toespraak gehouden. En nu is het beurt aan de president voor zijn toespraak. Uw aandacht daarvoor. Oké. Winston Caldera, directie, staf, personeel, directeuren van staatsinstellingen en van private ondernemingen, leden van de media, geachte genodigden, dames en heren. U vergeven mijn stem, aangezien ik pas uit het binnenland kom en de vermoeidheid waarschijnlijk heel duidelijk is te merken aan de manier van praten. Het is mij een waar genoegen om vandaag met u te zijn bij deze feestelijke ingebruikname van het IDCS-kantoor. Een jaar na de heroprichting van IDCS. Mijn felicitaties gaan als regeringsleider in het bijzonder uit naar de Raad van Commissarissen, de directie en de medewerkers van IDCS. De concrete taakstelling van IDCS is de realisatie van investeringsgroei, bovenal vanuit de private sector. De nationale ontwikkelingsdoelen waarop de investeringen zich moeten richten, zijn immers duidelijk vastgelegd in ons nationaal ontwikkelingsplan en in de nieuwe ontwikkelingsvisie die ik als president regelmatig heb mogen presenteren. Bijkans alle ontwikkelingslanden beschikken over een centrale Investment Promotion Agency als formeel erkend centraal instituut voor het aantrekken, evalueren, faciliteren en begeleiden van investeerders gericht op de ontwikkelingsdoelen van het IDCS, die het levenslicht zag in april 2012, althans in deze vorm, heeft onder andere de taak de bovengenoemde activiteiten te ontplooien. Deze activiteiten moeten in nauwe samenwerking
met diverse ministeries, staatsbedrijven, overige staatsinstellingen en uiteraard de private sector plaatsvinden. Ook heeft IDCS de bijzondere taak om een aantal inactieve bedrijven te rationaliseren, zodat onbenutte faciliteiten zoals grond- en productieunits op verantwoorde wijze gebruikt kunnen worden. Bij het rationaliseren van bedrijven en het helpen interesseren van lokale en internationale investeerders voor Surinaamse bedrijven zal IDCS als ontwikkelingspartner instrumenteel moeten zijn met een afneming van het algemeen overheidsbeleid. Suriname heeft voldoende potentie. En het was meer dan noodzakelijk een organisatie in het leven te roepen die de mogelijkheden van ons land moet identificeren en organiseren. Een organisatie dus die voorts ondersteuning moet verlenen bij het aantrekken van investeerders om zodoende een bijdrage te leveren aan het creëren van werkgelegenheid en het bevorderen van de nationale groei. Deze ontwikkelingsvisie is een van de elementen die aan de basis ligt van het beleid van de huidige regering. De verantwoordelijkheid van de regering voor een optimale werking van dit instituut is een bijzondere. Omdat deze verantwoordelijkheid ministerie-overstijgend is en dus alle schakels binnen de regering daar actief bij betrokken moeten zijn. De taakstelling vanuit IDCS betreft immers vooral acties, zoals eerder gezegd, op investeringsgroei vanuit de private sector. Dit vanwege onder meer de volgende overwegingen. Op de eerste plaats de formulering van het programma van overheidsinvesteringen vindt reeds vanuit de ministeries en staatsbedrijven plaats, al dan niet in samenwerking met de private sector. IDCS kan hierbij zo nodig ondersteunend, adviserend opereren en ook de behoeften van de private sector aandragen. Ten tweede, de financiering van publieke investeringen in het bijzonder voor publieke infrastructuur, sociale woningbouw en utiliteitsgebouwen, utiliteitsmogelijkheden vindt voornamelijk plaats vanuit eigen middelen of door middel van zachte bilaterale en multilaterale financieringen. Deze voorzieningen zijn commercieel gezien doorgaans ook niet erg aantrekkelijk voor private investeerders. Een derde reden, de overheid onderneemt een aantal commercieel gerichte productieactiviteiten, doelbewust via enkele betrekkelijk zelfstandige staatsbedrijven, zoals voor in ons geval onshore, aardolie, goudwinning, drinkwater, elektriciteit, telecommunicatie, transport, enzovoorts. En vierde, een aantal staatsbedrijven, in het bijzonder de agrarische bedrijven, die dringend worden gerationaliseerd, waarbij de inbreng
van het staatsbezit aandelen door de staat kunnen worden verkregen of dat deze zonder joint venture kunnen worden verhuurd. Ten vijfde, de uitgifte van gronden en concessies aan particulieren heeft tot nu toe niet geleid tot de gewenste ontwikkelingsgroei. Ja, recentelijk komen we uit het Westen met de leiding van het land hierover gesproken. Een enorme ontwikkeling. Maar toen ik ging kijken naar wat de het uiteindelijke resultaat was van die enorme ontwikkeling, maar ik wil zeggen, was dat bijzonder bedroevend. En daar zal verandering in moeten komen. Uit het bovenstaande blijkt dat er enorm veel werk te verrichten is en dat IDCS met andere van belang zijnde instanties en ter zake deskundigen een duidelijke rol te vervullen heeft. Dames en heren, ik heb op verschillende momenten aangegeven dat de groei van de Surinaamse economie zal worden gediversificeerd. De verschaffing van werkgelegenheid en een grote mate van diversificatie zal moeten vertonen. Zo zal de groei betrekking hebben op de verschaffing van werkgelegenheid, verbetering en herverdeling van het inkomen. Bovenal zal de gediversificeerde groei liggen in de ontwikkeling van duurzame productie. Ik denk hierbij aan de agrarische en bosbouwsector met hun geïntegreerde ketens van industrie en dienstverlening, energie, drinkwater, industrie met geïmporteerde halffabrikaten en grondstoffen met hun geïntegreerde ketens, evenals de commerciële dienstverlening zoals toerisme, ICT en transport. Voorts kan ik u allen, in het bijzonder de private sector, verzekeren dat het wettelijke en institutionele kader voor het verbeteren van het investeringsklimaat verder zal worden verbeterd. De regering heeft, zoals u weet, hiermee al aanvang gemaakt door middel van onder andere het opstarten van het proces van herziening van de investeringswet. Fiscale voorzieningen en hervormingen in de financiële sector zijn bereids ook al in gang gezet. Het is goed dat wij ook alle leidinggevenden van de nauw bij de investeringsgroei betrokken ministeries, staatsinstellingen en de nationale private sector oproepen om ten behoeve van de bevordering van de investeringen en ontwikkeling van Suriname de werkrelatie met elkaar, zoals de directeur zei, en met IDCS te verstevigen. Immers, we dienen allen te beseffen dat de verantwoordelijkheid voor de vooruitgang van ons land bij ons allen en bij allemaal van ons ligt en niet bij één persoon of één instantie. Hierbij denk ik in het bijzonder aan de ministeries die een rol spelen bij de ontwikkeling van de duurzame sectoren, zoals het ministerie van VV, het ministerie van Ruimtelijke Ordening,
grond- en bosbeleid, handel en industrie, natuurlijke hulpbronnen, transport, communicatie en toerisme, openbare werken, regionale ontwikkeling, buitenlandse zaken niet te vergeten en uiteraard financiën. Geachte medewerkers van IDCS en genodigden, ik spreek de wens uit dat ook na deze herdenking van het eenjarig bestaan van de IDCS ons Suriname in vruchtbare tijd tegemoet mag zien. Het is het vaste voornemen van onze regering om IDCS de plaats te geven die dit instituut verdient als ontwikkelingsinstrument van onze natie. We rekenen op uw medewerking. We rekenen op uw steun. We rekenen op uw nationaal gevoel. Mag ik nogmaals directeur en medewerkers bedanken. Ik weet dat het ploeteren geblazen was vanaf day one. U hebt doorgezet en u hebt pas de eerste trede van de ladder betreden. Het zal nog een worsteling met zich meebrengen, omdat bij dit soort nieuwe concepties het vaak te maken heeft met een mindshift die men moet ondergaan om te begrijpen waar het om gaat. Maar we gaan ervoor. Nogmaals gefeliciteerd voor al het werk verzet is door alle medewerkers en ieder die steun gegeven heeft aan IDCS. En mag ik u extra feliciteren voor moed en doorzettingsvermogen. Zij die een beetje achter de schermen hebben kunnen kijken. Het gaat u goed. God bless. En ik dank u allen. En dat was president Desiree Bouterse vandaag hier bij de opening van het kantoorgebouw van IDCS op de hoek van de Brokkepondolaan en meester Jaganet Lashmanstraat. En ik geef vanaf dit moment dan terug aan de studio voor de verdere verplichtingen, terwijl ik hier de zaak verder voor u volg. Oké, ja, Roy? Ik wil je nog één ding vragen. De president ziet er moe uit. Ja, hij heeft het ook gezegd, hè, dat hij vanwege dus zijn bezoek aan het binnenland, en dat heeft dan ook misschien ook meegewerkt dat zijn stem een beetje schor is. Maar ja, hij is er toch om dus de opening vandaag te verrichten. Ik kan het niet laten als nieuwsmens om je deze vraag nog te stellen. De president heeft gesproken over IDCS als ontwikkelingsinstrument voor onze natie. Heb je een beetje indruk kunnen krijgen wat het allemaal moet betekenen? Ja, het heeft te maken met de investeringen die dus op gang moeten komen. Ook het aantrekken van die investeringen, bijvoorbeeld gronden die van de verlaten of de staatsbedrijven die dus zijn verloederd en in feite in de vergeetboek zijn geraakt. Dus dat men ook die terreinen in feite heeft afgestaan. Een soort van samenwerking misschien in een bepaalde investering of samen dus die terreinen bijvoorbeeld te gebruiken om nieuwe investeringen aan te boren. Dat is onder meer een van de zaken die dus men voor wat dit instituut IDCS dus is opgericht. Oké, Lloyd, bedankt. Tot heel hartelijk dank, dankjewel. Fijne dag, ooit. Dat was Lloyd Groenewoud, die rechtstreeks in de uitzending was en de president heeft daar de IDCS geopend, de officiële opening daarvan. En nou, het zal verder in het nieuws ook wel nog meer aandacht aan besteed worden. Hoe de bezig Majauzu uit Timang en Majauzu na het programma sa ego over winterreligie ala satra voor 1 euro tanga 2 euro en hoe de bezig na want toen zou ben je bezig bakken meneer Ramon, ben je bezig aan pissie voor meneer Herrenberg, ja. Meneer Herrenberg, de president, heeft een commissie in het leven geroepen om die dingen te coördineren, die feestelijkheden te coördineren. En mevrouw Staphorst voor
voor NAX. Ben taki ook toe ben award wint die vadong. En de bedoeling voor de commissie die Master Ramon na voor coördineer alle de feestelijkheden. Tak alles maar tak smanen dus aan dubbel. Voor wat betreft Winti, ik denk dat hier nou een belangrijk aspect ook de innovering voor Aketikoti. Zou die bijdrage voor Stichting Kuni Akata? Om te zeggen, eigenlijk Kuni Akata draait eigenlijk tap en schrijf altijd. Nooit eigenlijk. Met takasan lek vader, alle den bigi organisaties aan de olang en zo, zodat den bar ayepif meneer Maknak en de bar ayepif Stichting Kuni Akata toe, dan was ik altijd daar en nooit den kant toe mee actie van sensie of zo. Maar wat ik wel merk, in alle bigi sansa ede, nooit want den groepa die of san, kar unu of nodig u uit of wat dan ook. Terwijl den sabi, wij hebben de wijsheid niet in pacht. Maar een zeker bepaald kwantiteit aan kennis in also na qua aleri en zo. Maar Stichting Kuni Akata schreef nog aan. Maar dat me wan leg je uit. Dat unu schreef lek voor Gwenti ook creëer denang activiteiten bezig en unu wan jaar astri susa nang story susa preko. Lek bijdrage ja. En dat wan doen in juni. In juni? Ja, nou een pre die de moeite waard is voor Sweetie AI, voor de echt horie bezig. En we gaan hard daaraan werken voor presenteren, dat is ranan. Oké, dus dan Kuni Akata moest melden zich naar commissie Herrenberg, want dat ik coördineer. En zeiden de dat die meneer Ramon, en dat niet verstaan mooi boom voor meneer Herrenberg, omdat hij alles maar organiseren, activiteit, dat is niet erg, maar dat de man plan de boom, dus dat hij tap als een moment voor vijf preden tap een moment. Ja, precies. Dus zo facile mij bedoel. Van hetzelfde zijn. Dat me kan begrijpen, maar Sam, me wel duidelijk dat we stemmen wel af. Maar niet wachten tapu eventueel een steun of zo. We dosani en to dosani naar asrana gemeenschap, naar de lanti. Oké. En sambe we melden even toe door, even voor Sugomoro Farataki, tideneti, den smadino ben sapper zitten, tideneti, aitjuru dan apri voor akopro tupri nanga ajida. Let wel koprotu nanga akchin tusa e hoor in wan koprotu pre ana bigi bas trompet sa machines maar a bom nee, want dat is totaal verkeerd. Ano dat na koprotu pre we preten het nanga stimofo wa aisa fo do nanga wan sramaka inji en dat na mi umakchi aba pre dati na Akata Centrum Akata ja vanavond om 8 uur. Ja, vanavond om 8 uur ei kadoro en na wan puur wang fanodu pri lek fa ei hoor na mi umakjaba pri dati en hierbij me nodig alla kompe alla mati bradas allasma me bari dende welcome. Oké, bij deze. Ja. Dan Archimanda we go over nota pu asana nga Saudi bezig en dat na we behandelen afvodu de fodu we behandelen morgen. Meneer Ramon, vorige week ik ben behandeld ping fodu me dat ons stop. Soort fodu? Alla fodu penny. Maar u was bezig uit te leggen voor de wansang penny. Afvodu sang en dan. Ja, mi weet dat over aan nekese. Nekese ja. Dan aan nekese na wafding fodu wafding pawinti di ineshi no wan penny ning. Mama a penny moro ala den trawa. Ja. Dus alekwa radarim abifshi dati. Ja, dat ben stop. Ja, if ina wa geestelijk ook in omanshi den. Maar a penny di ineshi din voor alles sa you taking. Alles sa you denki, alles sa je viert op een moment dat hij neemt nauwkeurig op. Te dat hij gwe onder asanti, dat hij ago dape de eigen verwerking. Dus niks op pawinti taki, I do bunaf you, I do graf you too. Dus a pawinti dati, daarom den tak ane yere, ane shi, ane smeri, ane reageert op niks, ane yere beji, maar dat is niet zo. Amai teken wat trafasi. Ane dwe nanga den sentuigen, maar hij dwe wel nanga den
de sonars ik kan dat ze op tapesting. De man dat vangen op. Ja, en na enigste na afodu de etananga kantasi samen in Olo. De spea kantasi de dada inina onder ze dat pe. Ja. Afodu dat die annekese. Oké, en dan volgens mij dan volgende one zo. Volgende zou bij me behandelen naar Kiri Fodu. Ja. Dat dan een ding moeilijk voor doen. Ja, je kunt praten. Ik kan toch gewoon, je kan toch hier. Zijn probleem. Nou, meneer Sako is op balkon in Oh, meneer Sako is op balkon in zee. Dan loop ik meneer. SRS, goedemiddag. Meneer Sako naar u? Hallo, Amin. Meneer Sako. Mijn programma moet op mijn man, maar me volg alles wanneer van Peper de Ramon. En nu aan begin dat ik trouwens ook kan behandelen als een over de commissie dan orgaanmaspatie, oraalmaspatie. Ja. Dat ik ook kan behandelen, maar met man sabi van UNO FTI, toch? Dat van een commissie ooit moest ja UNO blakken makawa, toch? Dus meer brother Ramon takwatan en daarom make me bel. Want als ik er dat uno ne sukufu uroko sama ng asma, maar soms man wan uroko ng asma, want als ik over suma echara ne, matan na uno ne over suma echara ne. Oké, Abun, Master Sako dat trouwens hier in de studio toe? Trouwens model. Oké, thanks voor het telefoontje. Oké. Ja, dat was even Zuidland. Dat die website bouwen, een hoofdstuk dat die. Maar we zullen lukken even kan abibtien zomaar aandacht die hoofdstuk dat die trouwens. Meneer Ramon, Kiri Fodu. Na waf de moro moeilijk pa. Alla Fodu, 24 soort Fodu de, maar alla Fodu kan de cheer Fodu. Ja toch? Oké. A cheer Fodu ontstaan doordat hij wansma, akan de uma of mam chi of biji, cheer toevallig want tapijtsneki, die we kaart boe. Ja. Waarop wa je de. Oké. En dan aba pertaki na den tak de den alla na Fodu maar de alla na wa anowang. Dan aba pertak na wa echt. Kom no tak takruma wa echt fanatiek winti de tapa asneki dati. Dan heb je het grootste probleem. En we ingrond op hoe wij naar heel isuku. Maar is er wat Fodu, meneer Ramon, op te maken altijd naar generaties terug? Dat nama tranga toch nama ben je als eerste. De stap dat hij steunt. Nee, ik bedoel wanneer iets gebeurt. Ja, iets gebeurt. Gaat het meestal over generaties die dat... Ja, want meestal weet je het ook niet. Ja. Meestal als men het weet, des mij chibring. Want als men vrede toch. Ja. Als men om sabien dat bij begin. Want dat we mystery de, want san heb in een familie doen, no sabi trouwens, dede trouwens, me laatst trouwens, dati trouwens, zo, trouwens lauw, maar we sabate yogo onderzoek. En zo wat den voor doen, hij tap adumang van dumanoshi dat akan kiskans terroriseren familie. Want de alla voor doen, de alla no wang, alekte igona wenkresi, alla soort Japanese krosi. Dan alla den soort Japanese krosi, vertegenwoordigt alla soort voor dubaka, de mentaliteit, de machti. Den koning, de gemoedstoestand. Ja, maar ook den wreedheden. Want zo wat boem, ja, takru voor doen. En je lukt je naar pisi. Dus even meneer Ramon, dus aan de hand voor een klederdracht? Nee. Aan de klederdracht aan de hand voor een symbool? Ja, taki. Ik van de verschil, als je ja zo verschillende soort voordoen. In mentaliteit, naar een karakter, naar een vereisstraf. En een Japanese crossie, ik geen karakter dat weer? Nee. Met ik aan Japanese crosses jita klik van ja verschillende. Oké. Zo ja zo met verschillende. Ja, daarom je afzet. Verschillende manieren. Ja. Zo'n voordoen, bijvoorbeeld als je voordoen aan mentaliteit die ze me halen en me vergeten. De is zo'n bere, de doet pauwintisani, maar te go na premie stali shitaki. Zasansan is mij dan sa sobakre dans dapen. Auroko no klop, dat sa zo'n pauwinte do achir voordoen, hij hit bakruja alas maderape. Hij straf je aan bakro, hij post de. En gewoon, gona Auroko toe, ete mij saka her familie de se doe een soort fasie, of den tan een soort fasie, mens de doe maar den tan zo. Verferi, dus de kring neuro kan ding altijd den tan zo shabi of de furu trouwens guastra voor verfer fasi sheng efadon dat hij panya bakruja familie
Na waf de straf sa IG. Oké. Dus atjer voor de mentaliteit dat die. Voor panja sani want ei straf hè. Ja. En in atjer voor du. Soort van amoro voor verwang. Te i kier bijvoorbeeld zoals Nicky. En atjer voor du no abitak na wan nekese of na wa wenu if na wan yagasa. If na wa lampe for if na wa kekere dagwe abus dagwe, if na wa kloforu dagwe, if na noem maar op. Serans you cheering, I tron cheer for do en den biji mandi so go drinipchi watra da u ook tuna oso kan go drinipchi watra suma egwa wc egona wc bika atori span self. Radio Familie wereldwijd en dat is Spang. Radio Familie, je doet. Yang bakre poste en gewoon gona roko to etema saka her famille de se do een soort fasie of den tan een soort fas mens fa de do ma den tan so verferi des alek de kring neuro kanga den altijd den tan so shabi of de furu trawe guastra fu verfer fasie sheng efadon da ai panya bakru ja familie na waf de straf sa IG. Oké. Dus atjer voor de mentaliteit dat die. Voor panja sani want ei straf hè. Ja. En in atjer voor du. Soort van amoro voor verwang. Te i kier bijvoorbeeld zoals Nicky. En atjer voor du no abitak na wan nekese of na wa wenu if na wan yagasa. If na wa lampe for if na wa kekere dagwe abus dagwe, if na wa kloforu dagwe, if na noem maar op. Serans you cheering, I tron cheer for do en meestal aneke sa moeilijk zijn, maar ik van betak a ston dagwe aman sa ita in a ston. Aman dat die broma ston da yoshi sana cheer for. Ja, precies dat je pino de ibetak. Je pino dape. Terwijl aneke se, ons masa pawinti wiri boom, ay jepjete. Oké, dus eigenlijk als toon aan moro hebi wang. Nou, was rotim abif open. Ja. Maar was aan die hebi, en ala berjika op a grond apuera. En meneer Ramon, dus te zo'n rokodoro. Fa analyse even in de plaats. Analyse even op een boom reserve en een boom Arsenal Aleri en Sabi, dan je wint die sa eluku fosi. Maar ik moet voor een goede rangorde abashwer gado toe als uiterste middel te trasan noma jepi. Ashwerina ikantaka federale buskondre den sabing ala den graman den smarat sabing de aangesloten na Ashwerina amma fasan bakagado. Dan ik moet lek doen kadoro dan word je daar ook onder geplaatst de je legt de eet af ala den sandati. Da Ashweri op bepaald noji asandis de aanpakbaar. Of nooit om fasting, of je kan fasting maar lukuna soim wakangen. Dat is de oplossing. Maar de oplossing komt op een moment tegen in een biggie of in een trance of in een... Nee, oplossing komt dat. Je gaat vaststellen wat de symptomen, aan de hand van de symptomen je hebt sanning. Ja. En dan je go roko voor een oplossing komt. Nee, maar we bedoelen dat te is een basanning. Ja. Als je een oplossing komt, na a. Awuroko. Nee, awuroko. Te je hebt sanning, no want dat je man toeverete. Dan na wan pisi fu wan tesa dape hari jai hari. Alla facet sa yo hit go van wan lipsani. Dan alla sa hit kon kan da sabeng badai abreng. De sak asanis mi potema ano pak. Dan op uiterste geval, dan je winti no so ashweri o soort tak luku asanis edrale langa. Dat me bedoel, ja. Ja, maar luku, er zijn ook ongeschreven wetten voor een natuur nanga gado. Maar tanga ja, dat. Maar dat kunnen alleen de grootte ertussen doen. Dus met andere woorden, Teu wang behandel wang kiri fodu op een juiste manier. Ja. Op een boombagage, fika putten uit kennis en kiesie. Naast spirituele kennis en kon fika gomodo varen naar een oplossing voor een probleem. Buleria. Even no abi buleria voor pawinti sani. En mi kan takan berat kan me 95% den doeman die de vooral na foto no abi kennis voor pawinti. E ala pawinti bijna te luku na preyes na lelelelelele tro pawinti takmoro ala winti for de takmoro ala winti en tal na of de moro mooi tal trouw ube jere mianga meneer Ernidja do be bezig en fa be Jim Odi ja na of den winti say takmoro ala trouw winti maar de kunst is na adumang fu opo a pawinti mofo
tap asma. Dat na a kunst, im sabi. En het is niet gewoon maar dat je mas want to weer de poti of je laiwa lobatra pompeyang of men birang of zijn esas maar men sani dan tak i do sani. Afodo ne yera sandati. Afodo yere duidelijk pe a systeem die as a Roko zet kon in de karen a makaya. Dat moet op een bepaald niveau a geestelijk hand die erin gaat roeren. Moet van dusdanig kwaliteit zijn en niveau dat hij raken in een dimensie. Hij spreekt aan, dan amai jitu. Nee, kisi. Yes. Bijvoorbeeld, ik vouw preti de neti. Je aisa fodu. Ja. Dat je shit duidelijk taki awansan sang res nomona ajida nanga desma ostima from saptak na puur aisa fodu dem singija apis dati. Voor de rest sang potdrappen hoe de 100% zeker dat het gaat beantwoorden. Oké, Archie misschien poku even dat we go tap ding rituelen sa de van odu te moest behandelen zo'n kiri fodu. Daja koro damia vijao koro kanta ja koro damia vijao koro damia vijao koro palmai magidi gidi piamu kete damia vijao boy migidi gidi piamu kete damia vijao Misi kumanenge boyu dami avijao. Mi weti fan kumini ablao dami avijao. Misi kumanenge dami avijao. Ti camisa nenge boy udame avijao mi ganda ya koro dame avijao mi gidi piamu kete udame avijao boy dame avijao piamu alua mungete kumini udame avijao boy nigi digi piamu kete udame avijao makidako aminama aminama Asbang, dit is na Abraham Majausu, programma over winterreligie. Zou we Abi Alasatra van 1 uur 's middags tot 2 uur 's middags in de studio van de SRS aan de zaak van Eerstad nummer 20. We moeten bezig naar Fodu en meneer Ramon heeft me tak Clara Sneki, zei je taki. Nog een keer? Aisa Fodu. Aisa Fodu. En oting te siwan Clara Sneki samim denki nanga samim connecting. Te kan denk tak was maja zwanger. Te kan denk tak de nomor sa president no troe brudu of la lasani of sopi drape. Te kan sap tu kan di krima president extra abendoti de staka amai wakawale sipsa. Maar even shit dat je voor het voor longo chopenda, dan voor den voor. Want ook op dat eiland, dat te de vara we missie de taal Holland, dat hij krimi passie to dat notus aan bo committee in Amerikaans refi ai wayengi. Het is een automatisme ai paien seref baka. Ook de we aba we dat na buskonder, if je dat appli badai shi wang pawinti wang dagwes neki in watra, dan
Ei sukufu shwe makandastro me charengwe. Na tep sang e boto de opanga wanti kipo tapu meestal abi udusa epsa of den sandato. Je open if yup sang akanatino doro foto lekker. Of je peyego ibastemming. Au luku sayo du wana sanfa liba e luku fay manier de daarom ay tay dat you do bunaf you do ogri naf you too. Dat na pawinti taki. En pawinti foduinti emoksi nanga wang fotal winti. A kruising, ka bijvoorbeeld wang opete fodu. Wan sneki no me kip changa wan foru. Asan dat mi wan asan dat ete. Dus met mi begin tak de an meer den soort don kruising dat maar het kan niet. Ap leba fodu, dus leba na wan grow winti, waardoor makkelijk ay kon aanraken nanga appa winti. Ay kan met akan kruisen nanging wa winti de kaden dobru konfo di de tussen maar samim stem is voor een soort van si kruising meneer Ramon im ding dat tusane bart op ons ma nee leba foduna if mikisom changa wan bakra on doglato ano tupchi ano tusa ano tupchu mek dire kan wan so fasi musi ja say imshe ja okay a kruisen san kantu na papa ingi. Papa staat voor Pawinti en Ingi voor Ingi. Dat na Ingi nanga fodu. Dus wat rengi nanga fodu winti, moksi dan atrong Papa Ingi. Maar aneko Ingi fodu ei kon Papa Ingi. Dus Ingi altijd de dansen. Maar de Ingi dati meestal da yoshitaki a Ingi crossi moksanga Japanese crosses rood Japanese. Oké, adogla. Ja, adogla ton. Tranga winti dat deka dobru bosu. Bosu betekent Ingi en a dobre geef antak na a moksita. Ja. Dus dat na dobru bosu. Masarap Spalberg kontak masani. Mami apa aksi basi. If ida wata na dagwes neki ishi ik kan je of na iemand snekje want hij doen voor, ik kan doen voor in alle soort model soort snekje me denken. Yo si direct tego am wan pawinti to of sani. En mino takim go pri ambulance ta priva. Nee go je pala snekje. Nee, verstaan ze bons maar. Misre verder snekje. Snekje na san verder. En if idena en daarom de tegi idena aduna zijn wat proefende committee hè. Die yo si afgevallen den heel dichtbij vi. Dan je lange pari of is aan de driven potatapo. En na trapisi, je mag je een gedeelte voor potent op sani. Daarom, aan moment die de bezig gaan of wat dit en in op taki kier sani, taki kier sneki, in een cheer voor doen. Omdat daarbij je toon je onschuldig bedoeling naar hen toe. Maar nou, alles sneki als je wel maakt sneki wat er ook poeren. En you know, maar zij vangen sneki toevallig misabanga anu. Dus me beji. Ja. Ja. Ja, meneer Ramon. Afodu emoxituanga kromanti. En den winti dati ja voor toe na buskondre maar abenja toe maar desma ne sabi door a gedragslijn voor de winti dati. Dan de nesabanga sa de ap te maken. Maar hij deed aki a winti ap wansei kromanti en a wansei na fodu. En hij tak ala tutong, hij tak kromanti, hij taki apapa. En in ap kennis voor behandel de winti dati. Hij moksi tunanga ampuku. Samaka de furu. Te yere tata sabampungu. Dan na waf de winti di sabitaki. Na if je op kennis bij je kan een jersey hij tak pawinti ma jersey ampuku de mandati moxie ala to say to dan a vaste footboy des standaard footboy voor pawinti na ampuku if jou ampuku jou pawinti if jou pawinti jou ampuku ampuku oorspronkelijk anobus winti Suma no sabi, dai sabenti de oorspronkelijk anobus wintum arkibons mane arkibum apukek mota watra. Ale kwans wan pismeta mo force, le kwan flender to, au moto fa woro on pop, da au sani. Da tak mota watra na pawinti, ek mota watra ta moro biji krachtig pawinti da watra de wenu. Da tak moto ondro watra de ego tang na busi. Wan speciaal bon ego tanda pe en na bonda chung chengo prati te wan prata apuku fini tak adrai a make sure tak anodanga frektianga from moro
adanga bunsani da ampuke gota busi dai trombus winti. Daarom mij bar voor beswint aan tak moet wat busi voor seigo. Nou speciaal bon dat mi no karina uitzending dat na leri tisileri dat sabi kon kontron sabi. Dan te praten dat pedagogie direct aki abuan trasani. En ampuku na vaste voetboyving dat mi beleg in het begin a pawinta 24 sabi lek 24 soortu 12 agi ampuku euro kangatu. Ana moro voor vanodo. 12 ampuku, ramek ampuku na 12 soort ampuku detu. Tei ibijanga ampuku, efino sap ampuku de no sap obia. Dapena a basis fu obia, a gru wiri. En a gru wiri pawinti ji ampukeng, ampuku ap gru wiri in pach. Te ampuku wane por atra a wiri fu antra winti gewoon. Te ta gru wiri sawe bedoel lang a gru wiri. E wiri di abusi, di apfanudu fu kan serekasani mekdresi wasisma bung zowel pour ogri zowel opo iyeye ma ampuku awan trasani tu me na pawinti to de sinta im sapsanif ampuke fietaki pawinti tori ampuku abi grungwiri ini pach mana pawinti jeng. En daarom ampuku wandu moeilijk dat je normaal kiezen potlik van je wani. Je hebt echt kennis voor wiri dan kan de dan hij lukt. Dus de abusi. Afos winti di bari eigenlijk jaseran aan die den slaven kong. Afos is maar die jump ook mot die slaaf die den pot kadoro. Wansan barnen tapu direct. Ateren en direct taki ena. Pichin voor mama Juba Bobby Singene na wa apukobia Marina Trap Singene ja mama Juba dat want taki mama Juba Bobby na abusi en daarom a leri deso a wet deso taki so miere sons mai taki buskondre abi san moro foto en dan foto na prepreason no me agrap dati alla san kona srana fu obia Afrika pefos asaka baramaribo na foto asaka. Ja. Dan ataki den krumanti baka pe nak dem pour ta pasan dat bakarat. No. Busi sa apfe wa ba respeki. Ma foto ben de busi. Es alasang busi abi foto abi. Daarom den takin krumanti takin o penti dabra homa o penti dabra kini. Busi abi fen ma foto abi fen tu. Dan alasang gua busi na dora lowe. Ja. Busi be abusu wintik banga den sandati ma a kennis lek voeding Afrikaans aan die kom na foto voor sabende. Dat wordt ook voor konton before dabi konton dan if noter foto dan want na dapasan saka. Fos allowe gwe moro fara. En daarom aan over wandrek ti den buskondres ma draai ka foto kontan amoxi emoxi baka wana prato ben prati we kawa op een of andere manier baka. Oké. We horen het dan dat even want we stel den luisteraars doen in de gelegenheid voor bel en we zeggen eerst het telefoontje dikbaar. SRS goedemiddag, tot wie spreek ik? No, goedemiddag. Ik ben naar mevrouw Wijnaldum. Mevrouw Wijnaldum, goedemiddag. Naar alle respectie, met een beetje de bigi mang drape. Voor waar op bepaalde umasma die abalom suleri, dan kon tegen de smatak de aba oplossing, want ik had tegen dat neuroko dat verschillende scoren, neuroko 3. U heeft het nu over die kinderen in Wageningen? Nee, mijn hebben over de in Wageningen, waar mijn hebben over een leerkracht, ik moet op corona, ja. maar altijd hij probeert leren, maar tak lomsu na oplossing, lomsu na oplossing. Want zij met tak dat hij, mima bij de leerkracht toe, mima de 3 jaar geleden, dat hij op epilepsie, alle de soort van dat mima bij leren. En umoxie, mi broedu, mi op in die broedu, maar jo broedu, maar mi een parabroed. Dus een moxie multi-etnisch onde. Dus als vrouw non kon leg uit dat ja, if je go naar de
inspectie voor RKBO, dat hij je aan een klopt stress, want ik moet uit corona, mij geboren naar Fotostee, en vanaf mij geboren mij liep naar Anistraat, en mij roken naar verschillende scoren, vanaf mijn 2 jaar mij jamiga scoren. En vaak misschien bepaalde broeden, ik kon overeen, soms maar obstakels stellen, daar, op die, daar, op dat, en die mopsie, want krioren, dan bijvoorbeeld, die staan dat dokter Podrington legt uit, dat je kiest maar een probleem bakken. Dus eigenlijk nog eens maar een collega uit, dat ja, ik ga naar de longsus, maar je kiest een oplossing. En nee, klopt. Jere, na bigi wang, nee, les petjuno, ons abbe samoro boem, want ons waka verschillende prijzen. Mi pabe sap ook te voeren, maar no leer niet niks. Dank u wel. Dank u wel voor uw bijdrage. Dank u wel. Oké, mevrouw. Meneer Ramon, wilt u hierop reageren? Eigenlijk heb ik niet veel daarop te zeggen. Niemand heeft wijsheid in pacht. En we zijn aanvullend naar elkaar toe. Oké. SRS, goedemiddag. Tot wie spreek ik? Goedemiddag, met Joyce. Joyce, zeg het maar. Ja, met bar Aladdin Bigi Mandra Pina Studio, Odi Masra Ramon. Ja. Met bari wa Odi toe. Ja, ja. Mi abwa aksi na Masra Ramon. We wa aksi taki efu wan kanta si apuku na wan kruisen toe. Efa kan gima antwoord apa bigi dati antwoord dati. Kanta si apuku. Is het ook een kruising? Ja. Sowieso nou een kruising. Oké. Sowieso nou een kruising. Nou, of de maar een bekende kruising. Te jere voor Dobrobia. En de obja te kom morgen voeren in een paragebied naar komen wij naartoe. Maar nou een kruising, sa makasrep hebben. Maar nou of de morgen moeilijk soort obja. Want dat heb toe eigenschap, toe karakter. Maar den taking na kantasi ampuku, dus na toe moeilijk faya mit drapen. Maar tamai shubi tamai do dai do fujebri. Maar meestal me grokwa meer taki oma kong na usant abelop singi winti prida daka aprino slag. Dat er dat na wakanta sampuku. Meestal adraya dumang. Omdat die tweezijdig hè. En als je nog sabi van je pot eeuwweri, dan heb je een probleem lang. Oké. SRS, goedemiddag. Tot wie spreek ik? Goedemiddag, met Monique. Monique, zeg het maar. Ik heb een vraag. Ja. Is het precies zo dat ik in Nederlands moet praten? Je mag in Nederlands, je mag in Surinaams, wat je wil. Oké. Ik heb al een hele tijd last van... Je radio staat een beetje te luid, Monique. Ik wil het kijken. Ben je daar nog? Ja, ik ben er nog. Ja, het is goed zo, ja. Ga je gang. Ja, ik heb al een hele tijd last van een soort vrees. Maar die vrees, wat het vrees is van dat ik... dus achterop waar ik ben, is een beetje open. Ja. Maar dan, als ik naar achteren toe loop, dan lijkt het of ik een slang wil zien, maar ik kan het niet zien. Het lijkt alsof je een slang wil zien of alsof je een slang ziet. Wat bedoel je? Dus het lijkt alsof ik een slang zie. Oké. Toch? Maar die vrees is zo sterk. Maar ja, 2 jaar of 3 jaar terug had ik een droom gehad. Oké, dat mag niet gezegd worden. Dus ik loop tot nu toe met dat ding van dat ik het zie. Weet u? En ja, dat je het ziet, maar niet ziet? Ja. Oké. Maar wat ik ook nog heb, de drang naar Pimba op mijn tong heb ik. Wat denkt u dat, of wat denkt meneer Ramon dat het kan zijn? Oké, je krijgt je antwoord. Meneer Ramon, dank u wel voor de bel. Heel bekende symptoom. Ja. Te pawinte trobi, dat altijd oudja gevoel je sheng, maar je sheng. En meestal je aptaki, je goini cross kasi, je hebt gevoel dat je crossie toch, bepaalde crossie kan delik in. Telik werkelijk ook consult, maar dat je een probleem kon extra. Maar sa epsa, te awinti of chisi of awan kona iskin, dan te je verwa umasma en teleka moment contact je ontmaging en dan a strebbeling en die sisang e prenono na aferi tussen awinti nanga enkra. Akra no wanji pasi zomaar en dat na vries. Akra je wakfu awinti no tek impressie zomaar, maar op moment door het toepen luku esking dat awinti dus moest tek impressie. En dan krijg je nu een angstgevoel. Dus het kan iets goeds zijn voor haar? Het is niet kan, het is iets goeds, maar te alibeng, dan hij kon negatief, want hij drukt op akra toch, maar vrees no boenja akra. Het betekent energie akra egi, en dat betekent te wampisa dat ik kra kon shwaki. Oké, maar en het feit dat ze Pimba lust? Op de tong? Ja, de koosje van Bero kon bijeen. Maar kan je, daar wint hij nog man
kom na doro, dus ane lukken skin, dus a winti no man kona juist of asi, da winto gwen en bere. Dan je bijere na vleesboom, da is zwanger, dan is het dat die dan probleem. Telekiere de wan koteng, telekiere adjes na baarmoederhalskanker en soort dat die. Next voor dat die. Next voor dat die. Oké, die zijn wel je tori. Je tori. Oké. SRS, goedemiddag, tot wie spreek ik? Hallo? Ja, SRS, goedemiddag. Goedemiddag. Ik is Sammy man. Ja, brok in Guinea in Gretzky. Dus zeker, dat solicito mi en ik wou busi om in zo staan. Maar solicito amorotsi san samisi dagro. Ik is was neki gimi op een. TD na busi no? Ja, soms op. Solicito also zelf kan net met denka also met zo'n tisame was kriki wat met ding nou was neki. Terwijl aan was neki in de sana oorzaak dat en dat sana te training bij nou wang. Lang bij miljoen yung minister no mas absoluut oplossing kan niet kan brok in die. Abong taachi. Meneer Ramon. Een soort geval. Ja. En volgens mij aber en soms maar een lauw refi. Even zwake extra akalawi. Waardoor je lombaar transmodig naar drugsje gebruikt naar de zaad. Maar aye a winti wankabung ay kon cross baby toch. Maar doordat brug tussen lichaam en geest niet heel zijn, dus want dat is chino no wasa no kring akra no ontvanging. Is het altijd een relatie met een slang? En if nou een voor winti zeker, dan was slang. Je gevoel dat je ook is. Maar die mevrouw net vraagt over slang, deze meneer ook weer over slang. Maar dat zeg ik, alles maar abuan pa winti. Je zei nog abua obia, pa winti aba obia. Oké. Dus ama na pa winti eigenlijk het takif alama ama no lop kafesi. Oké. En ik kom ik jijere, kom strawa kongi. Roodgroeiend nu. SRS, goedemiddag. Nog 3 telefoontjes. Die heeft afgebeld. SRS, goedemiddag. Tot wie spreek ik? Hallo, goedemiddag. Goedemiddag. Ik wil even wat vragen. Wanneer je zegt dat je de ecolo, wat is dat? Ja, je krijgt antwoord, meneer Ramon. Ieder mens, mensen ons doen, kan je zelf op een moment en je gaat naar je auto, dat je je stin gro. Wansan de in je beerti, die no eklop maar je no shing, maar je crashing. Dan een reactie om je te verdedigen, dat doet je kra, dan dat is je grosking. Dan een ander heeft naar meneer Maknak, heeft naar Spali, heeft naar een transmassa nooit nog dus change naar wat reactie je kiest. A grosking betekent wansan de in je beerti, die is kine kot nanging. Dat is ja, en meestal ten na je ede grodane, dat is wel leuk zijn. Oké. SRS, goedemiddag, tot wie spreek ik? Ja, hallo. Ja, tot wie spreek ik? Spreek met Nigel. Nigel, zeg het maar. Ja, ik heb een vraag. Waarom is er zo van, zolang dus ik wil weten wat dat is, van ik een droom kreeg, en elke droom dat ik kreeg, ik een heel grote vogel. Dus het leek op een akka, kan men zeggen. Dus dan wil ik weten wat dat precies is. Oké. Meneer Ramon, je hebt over drink, maar is dit iets typisch? Ja, dit is mijn kampje. Ja, oké. Akka, te je drink akka, na gisri. En sana gisri na wan tap winti, een winti vanuit de lucht. Ja. Maar like fai abi, alsof je bij wakada pas stong, je aba opetet op a aas hier. Ja. Bijvoorbeeld, a gisri e wakada a akka. Nou, of den stabiel en heel zeldzaam stabiel winti zijn, den nou een chromanti soort. Gisri, nooit van gehoord. Ja, oké. DT preying. Oké. Na crioro. Ja, ja. Maar tena gewoon je serken dat ik kolik gewoon jebri op na muskondre. Maar gisri en de singi van zeldzaam. Oké. Laatste telefoontje. SRS, goedemiddag. Met wie spreek ik? Ja, met meneer Lando. Meneer Lando, zegt u het maar. Dit is een beetje, maar dit maakt hier is niks en dat soort dingen. Maar dat is een oplossing eigenlijk. Wat moeten die mensen doen? Mooi zo. Als ze allemaal vriendelijk het hart te geven of... Ja, ja precies. Oké, we gaan het antwoord geven aan meneer Ramon vragen. Meneer Ramon. Ja. Eerste stap te dat want nou sandi kan lau you akan chatrasan kong you go voor kot wang normaal luku. Ja. En zoals je kon kot aluku, dan gaat dat bevestigd worden if nou een buluku dat ai nou een pawinti, soortu pawinti, fadu kona you passi, sot sei ak moto en de yo ye tak no dem was prati nangeng. Tem was prati no tak ye puring, maar amaka sei des awinti kan danga trasan sanobum, dat ga je dan scheiden en a boom sei, den tak a krin sei, a nyandringi sei, a hoson sei, a sei chalibiganga fesi, dat eibo wakasamo, dat inekis a verschijnen mortakjes neki enzovoort. Maar tegelijkertijd de wasju prati, gelijk de muskar ju kraf op je kran in pres, want door al den verschijning, als je wakkie je kraf af,
a batterij go zwak dus je charge en potty, dan is er een wederzijdse stabiliteit. Waardoor in een kiesie den toestand dat je skreki. En in luku den sma dati, stuk voor stuk kan actie allemaal dat de skreki boehebi en snel. Het is 1:10, die is naar Majausu. En helaas ook na het einde van het programma today. En today behandel ik vorige week een piste monovara in een foduleer. En ik hoop dat ik San bedepje duidelijk. En if San ben duidelijk, trouw ik je gelegenheid bakka voorstel de vraag. Met de alanisma grand tang dat ik archie ook toenisma voor Holland, alanisma op internet, archie via internet en alanisma zijn archie winspe SRS we vang op. Me want ik was ete ook toe hoe abi was Sofia Bada DVD. Ik kan kiezen als een SRS. DVD naar 25 SRD's, de moeite waard. Er zijn nog een paar over. En Sami Wantak ook toe. De cursisten voor een cursus basiskennis Winti. De ene fase tak certificaat uitreiking of in de plaats aan de hand voor de prestaties voor de cursisten. Tamara Negodoro, if we jere, if we archino de Tamara Bakana, a Negodoro, we proberen voor regel tak monde, Godoro, en we kiezen allemaal, we kiezen op tijd, we kiezen abos kopu, soort locatie, we gebruiken voor een certificaat, dan alle instanties horen erbij. Maar ze ramen doen tak was aan het, ja, eigenlijk, ik kan dat knap sarim archie presting. Dus mijn wensen van hieruit ook beterschap. Nou, dus mijn wensen een beterschap dat na nodig is. En voor de rest meer nodig. Het wel eens uit alles matide. Oma bortaki vriend na vijand. Maar vijand mino abi. Zoals mijn lobby chimoro minder maar mino abi. En mi lop alles maar dat nou wansan ik mee. Alles maar nodig uit konjan dringen en presteren als timofo. Nanga adjidanga koprotto. Oké, Masara Raman bedankt. Masara Spali, Masara Yamin bedankt voor die aanwezigheid. Ja. En Atjibang. Ik ben dens maar toe. Voor de Nobel me eten na 2 uurtjes aan mijn rij. Want fara pas ik weer terug. We tak te Trawiki Baka. Oké.